het programma In het Zinneke gaan we langs bij mensen die onder andere iets goeds doen voor een ander. Zo ook deze mensen uit Terblijt, die we vandaag gaan verrassen. Hallo. Ja. Hoi. Hallo. Du bist Ramon? Ja, dat klopt. Dat klopt. Oké, ja, dan moet je het voor bedicht zijn. Aanbieden een vrouw, Natasja, klopt hè? Ja, klopt. We zijn van in het programma In het Zinneke. Ik weet niet of ze dat kent van TV Valkenberg. Nee, ik ken hem niet. Maar niet doet. Maar dat is een programma waarbij we langs gaan bij lui die het goeds doen voor een ander. Oké. En ik heb begrepen dat ik en de vrouw het goeds doen voor een ander. Klopt toch, Ik hè? probeer het best te doen, dat ik het zo zeggen. Ja, want de Stichting Bergse Kracht, wat is dat precies? Ja, kom anders even binnen, zou ik zeggen. Ja, we kunnen even wordt binnenkomen. niet Ja, makkelijk. nou kom maar. Jij en je man, ja, die doen dus iets goeds voor een ander, had ik begrepen. Dus ik ga jou sowieso even dit mooie boeket alvast geven. De Stichting Bergse Kracht. Wat houdt dat precies in? En wie kan ik het vragen? Ja, eigenlijk allebei. Oké. Ik ben zelf geraakt door kanker in 2015, eind 2015, endeldarmkanker. Blijvende stolman overgehouden, bestralingen gehad, de hele klimbum eigenlijk erop en eraan. Daardoor heb ik bij de bestralingen een jongen ontmoet bij de Maastro-kliniek in Maastricht. En ik zag aan zijn hoofd dat er waarschijnlijk een hersentumor heeft gehad. Heel gesprek gehad met de jongen, maar ik heb hem daarna nooit meer gezien. We worden allebei opgeroepen om naar de kamers toe te gaan voor bestraald te worden. Ik heb de jongen nooit meer gezien en later heb ik erover gaan nadenken. Ik denk, hey, misschien is het een idee om een soort lotgenotencontactcentrum te openen. Dat is vervolgens ook uitgebouwd in effectief hulpvragen gewoon uitvoeren. Dus leuk kinderen dus benaderen om te zeggen van nou, ik wil graag een klus uitgevoerd hebben, een ding even in de tuin of de hond uitlaten of commissies doen of noem het maar op. Als ze op dat moment erg ziek zijn. Als ze ziek zien, maar het kunnen we ook eventueel zien, een stukje zorg bij mensen die al terminaal zien. Ja, ik kan het zo gek niet bedenken. Ik heb in ieder geval toen een naam bedacht, ja, Bergse Kracht. Enerzijds omdat ze Rijnberg en Terblijt woont. Maar nog veel belangrijker, als ze diagnose kanker krijgt, dan staat ze onderaan in de berg en de weet niet wist de berg maar zo om te opkomen. Mijn advies is dan ook in hele kleine stapjes moet ze dat opgenomen, de berg. En met een beetje geluk komt ze ook weer boven op de top. Ja. Zo is de naam ook ontstaan, de Bergse Kracht. Om inkomsten te genereren hebben we een snuffelzolder. Snuffelzolder, kringloopzolder hebben we geopend destijds. We kunnen daar even kijken als je wilt. Ja, leuk. En met de opbrengst daarvan, mensen doneren daar spullen. En dan kunnen we aan de hand daarvan de hulpvragen uitvoeren. Want als we geen vrijwilligers kunnen vinden, ja, dan moet dan gewoon van bedrijven inschakelen die dan die klus gaan uitvoeren. Ja. Dus ja, zo zien we elkaar eigenlijk allemaal aan het helpen. En dat is eigenlijk de grote kracht van het hele verhaal. Ja, en er gebeurt zoveel beroep op je doen. Ik ben nu toevallig bezig om een activiteiten, of liever zeggen een activiteitenjaarverslag te maken van wat allemaal geweest is in de afgelopen jaren. Maar eerlijkheidshalve moet ik zeggen, van, ik heb het niet altijd bijgehouden. En nu zijn we binnen gaandeweg bezig om dat op te schrijven. En dan denk ik zo, wow, er is wel heel veel gebeurd inmiddels. Is bijgekomen afgelopen jaar natuurlijk de wateroverlast, of ja, zeg maar lustig de waterramp. De overlast is een goed druk. Ja. Daar zien we tot op de dag van vandaag nog steeds mee bezig. Ja. Ja, ik heb begrepen dat je daar inderdaad ook heel veel voor doet. Dat heeft natuurlijk misschien minder dan met die Stichting Bergse Kracht in oorsprong te maken. Ja, in zoverre. De snuffelzolder hebben we natuurlijk gemaakt. Dat stond op een gegeven moment helemaal vol. En dan deed zich 15 juli vlijt jaar de ramp voor. En dan zie je dat lui inderdaad niks meer hebben. Die hebben helemaal niks meer om nog op terug te kunnen vallen. Toen hebben we gezegd, een Facebook berichtje geplaatst van god, de mensen wat alles kwijt zien, kunnen hij gewoon spullen gratis komen opholen. Ja. Nou, dat bericht is opgepikt door heel Nederland zo'n beetje. En die, ja, dat was ongekend wat daar is gebeurd. Dat is lui uit Friesland, uit Zeeland, uit Rotterdam. Die stonden hij in één keer op de stop. Die hebben dus gebeld en gevraagd van god, kunnen we ons helpen? Dus ik ben eigenlijk heel snel in een soort coördinerende rol terecht beland. Hulpvragen en hulpaanbod om elkaar te gaan koppelen. En dat heeft geresulteerd in dat we 427 gezinnen onder andere geholpen hebben met heel veel spullen uit te delen. Ook dankzij donaties van Philips, van Sikkensverf, Heuts. Ja, ik vond er zo'n hele hoop vergeten natuurlijk, maar er zijn zoveel mensen wat gedoneerd hebben. We hebben allemaal uitgedeeld aan de mensen.
En wat ik zeg, tot op de dag van vandaag zijn ze nog steeds bezig daarmee. En ik heb begrepen, ja, je geeft dat in een weg ook heel goed door, want de dochter had ook zelfs met de watersnoodramp. Klopt, hè? Ja, die heeft ook, toevallig heb je daar een foto. Ze bij het V-fonds is ook nog geweest, dat ze voor de Kindprijs Nederland. Ja, ze heeft pakketten uitgedeeld, met vriendinnen, van alles verzorgd. En ook van alles. Ja, jullie geven in één keer het goede meteen ook door op de volgende generatie eigenlijk. Ik denk het. Ja. Ik weet het niet, ja. Het is heel mooi wat jullie allemaal doen en we hopen natuurlijk dat jullie zo doorgaan. Nog een persoonlijke vraag, wie gaat het ondertussen doen met dich? Nou, mij persoonlijk gaat het goed. Ik heb wel een stoma eraan overgehouden en alle ellende. Maar goed, dat kan ik met leven en het zij zo weer. Dus met mij persoonlijk gaat het gelukkig weer een hele goede kant op. Kankervrij, om het zo maar te zeggen. En hopelijk blijven we dat ook. Dat blijft ook niet de angst van, komt dat terug, ja of nee. Maar op dit moment gaat het hartstikke goed. Goed dat is al heel mooi. Nou, veel succes met alles. Ja, dankjewel. Dankjewel voor de bloemen. Ja, mooi. Gewoon niet geweest, maar wel mooi. Dit was weer een aflevering van In het Zinneke. Kent u ook zo iemand die iets goeds doet voor een ander? Of iemand die vrijwilliger is bij een vereniging? Stuur dan een mailtje naar inhetzinneke@tvvalkenburg.tv. En wellicht dat we een volgende keer bij diegene langs kunnen gaan.